40 jaar geleden zag het landschap, het theaterlandschap er helemaal anders uit. Er waren drie grote gezelschappen. In de steden zijn de Brussel, Gent en Antwerpen. Dan was er nog een groot Limburgs toneel die vooral, vreemd genoeg, meer in Nederland speelde. En elke stad had ook nog zijn kamergezelschap. Ja. En voor de rest was er niks. Dus als je daar niet kon spelen, dan had je gewoon geen werk. Je moest het gewoon zelf doen. Wat alle jonge mensen nu ook weer moeten doen. Alleen is er nu zo... Ze moeten het zelf doen omdat er zoveel is. En wij moesten het zelf doen omdat er niks was. Toen waren er nog echte freelancers. Je kon kiezen om freelancer te zijn. Dus ik wil vrij zijn. Terwijl vandaag de dag zijn er geen freelancers meer. Er is gewoon geen werk. Iedereen is freelancer. Ja, maar een freelancer is iemand die dat kiest. Die daarvoor kiest. En vandaag zijn er helaas geen freelancers, maar heel veel werkloze acteurs. Ja.